A tá mí go bud an taí ha mí fiachcinní camaltaí rutín abersteach agus seo an ófís níor séite an ard. An dining room na farantan cael nach het duine sin chéile or na drast go dú. Agus ha séite bag man seo le dascreen heb a luxury. Agus a sé go a bhí roias fading ha mí fiachcinní tíadach a bhí na mhuian na seo le balag an té. Ik nou dan is een tussendoos hier nu hier in Lauwbrug hakken. Ach, ze rode mama geen die koper is daar zo. Kum familie wie is kwant als jij de los aan hakken. Zo'n chilies. Agus ha mi smenige kere broccoli a zo. Ik heb er heel veel pilog kindje, vind mi kwant zus. Agus koriander aan de jo. Agus shalin squashes, nach heel alleen. Kan je mis menige gewil officieel heel veel shallow op die aan die show. Schon is er veel naar kijken. Has je niet benhatig uur aan de jo? Agus in oorsen sneep, kuran, union. Agus as jij gaan een goede kaal ile ik jormi in internet hanek galaile beetroot. So as je niet at je waarop gegaan nu hier aan de jo schon beetroot. Dim dat goed? Recht, dat is mijn niet. Kun je wat korak in show hoor je? Want ja, geroskiel de coronavirus dus. Heel kali is een baha, kali ter dolgas aan de jo. Bim ja je gerustje. Met travels ik hem geleerd, gaan jullie aards meer in het hulp waar in de raastdag aan de jo.